Het buitengebied van Enschede, vlakbij de Duitse grens. 25 agenten doen mee aan een vuurwerkcontrole. Bijna alle auto's die de grens vanuit Duitsland oversteken, worden gecontroleerd. We kennen natuurlijk allemaal het professionele vuurwerk wat niet mag. Maar nu hebben we ook het consumentenvuurwerk wat illegaal is geworden. Dus daar controleren we op. Eigenlijk proberen we 100% controle te doen. Dus we halen er zoveel mogelijk tussenuit. En die worden hier in de controlestraat ingeleid en dan worden ze gecontroleerd. Ja, als we vuurwerk vinden, dan gaan we een procesverbaal opmaken. Het wordt in beslag genomen. En dan wordt die meneer, als het om een geringe hoeveelheid gaat, wordt hij hier ter plekke gehoord. Gaat het om een grote hoeveelheid, wordt hij eventueel aangehouden of later uitgenodigd voor verhoor. Bijna meteen na het begin van de controle is het al raak. Een automobilist ziet de controle in de verte en probeert zijn auto te keren. Een motoragent heeft hem al gezien. Hij wordt aan de kant gezet. En inderdaad, meneer heeft een aardige voorraad vuurwerk bij zich. Waarom heeft u dit bij zich? Het is niet heel gevaarlijk, maar het mag niet. Nee. En wat gaat er nu mee gebeuren dan? Het wordt in beslag genomen, het wordt opgehaald en het wordt vernietigd. En deze meneer, wat kan hij verwachten? Ja, dan wordt de PV tegen hem opgemaakt. Wat hij exact aan straf geeft, wat hij aan straf krijgt, is natuurlijk niet in mij. Mag de officier van justitie bepalen. Maar hij kan wel een procesverhaal verwachten. Maar het mag niet. Even later verschijnt er een busje van een gespecialiseerd bedrijf dat het vuurwerk op komt halen. Het blijkt totaal 27 kilo te zijn. Het vuurwerk dat de politie in beslag neemt, dat voeren wij af, zeg maar. Nemen we mee, stickeren we, wegen we. En nemen we het volgens mij naar de bunkers, wat onderzocht wordt voor de politie. Ik zie een bijzonder busje hier achter je staan. Ja, een heel bijzonder busje. Helemaal ingericht voor vuurwerk. De wanden zijn gemaakt speciaal om het vuurwerk te vervoeren, zeg maar. Extra brandblussers aan boord, volgsysteem op de auto. Eventueel zwaailampen voor mocht je in het donker werken. Extra werklampen. Allemaal nu voor het seizoen, hè? Voor december, voor het vuurwerk. Kort daarna wordt er een automobilist langs de kant gezet. Hij blijkt zijn spullen niet voor elkaar te hebben. Hij rijdt zonder zijn rijbewijs laten verlopen. Maar dat is hetzelfde feit als dat je zonder rijbewijs rijdt. Dus hij mag ook niet verder rijden nu. Dus hij gaat nu iemand bellen. Hij gaat even met een van onze telefoons bellen. Want hij heeft zelf geen internet en dergelijke. Dus hij gaat even met een van onze telefoons bellen. En dan wordt hij zo meteen opgehaald. Buiten het zicht van de controle wordt er nog een auto langs de kant van de weg gezet. Daar in de berm. Reden erachter, gooi vuurwerk uit het raam. En daarna staande houden, maar het is uit het zicht gegaan. Dus mooie vangst. Ook weer PV aangezet. Maar de meeste mensen die gecontroleerd werden, hadden hun spullen netjes voor elkaar. Toch kwamen de agenten nog best wat opmerkelijke dingen tegen. Hoe laat en waar is dat visje? Ja! Ja, nu ja, hè. Na 2 uur controle verplaatsen de agenten zich naar de N35, weer ter hoogte van de Duitse grens. Daar trekt een automobilist de aandacht van de motoragent met een levensgevaarlijke inhaalactie. Op het moment dat hij keek, zag hij in één keer een auto over de doorgetrokken streep gaan en proberen een rij van 5 auto's in te halen. Nou, dat is op zich is dat natuurlijk al niet toegestaan. Maar het was ook in een bocht waarin de chauffeur totaal geen overzicht had, dus het was eigenlijk levensgevaarlijk. Nou, als je dan ook weet dat deze weg komen regelmatig ernstige ongevallen voor, ja, dan raak je daar als politiecollega kan je daar behoorlijk geïrriteerd van raken. En ook langs de N35 liet een vuurwerkvondst niet lang op zich wachten. Ja, we hebben weer een kleine hoeveelheid consumentenvuurwerk aangetroffen. Dat kan tot een bepaald aantal kilo's kan dat, met een bonnetje eigenlijk, een snelle afhandelmanier kan het afgehandeld worden tot 10 kilo is dat. Net hadden we 27 kilo, toen ging die vlieger niet op. En we gaan even kijken wat we voor die meneer kunnen betekenen. Dat is de snelste afhandelmethode. Deze vuurwerkvondst was ook meteen de laatste van de avond. Ja, 2 keer consumentenvuurwerk, 1 keer minder dan 10 kilo. Dus dat hebben we met een mini-PV, zoals wij dat noemen, gewoon een ordinaire bekeuring eigenlijk afgedaan. En 1 keer 27 kilo op de andere locatie. En dat hebben we in beslag genomen en die meneer wordt later uitgenodigd voor verhoor. Verder hebben we een aantal verkeers-PV's opgemaakt, onder andere 1 keer inhalen waar het niet mocht.
We hebben wat defecte verlichting gezien. Dus al met al ja, productieve controle. Terugkijkend op vandaag? Ja, super, super controle. Collega's hard gewerkt. Nat geworden dat wel, maar hartstikke goed gewerkt. Mooi. En nu op naar het einde van het jaar. Goeie jaarwisseling. Dankjewel, hetzelfde.